De hoeveelheid dioxine en het soort dioxine dat gevonden is, komt overeen met wat er eerder elders in Nederland ook al gemeten is. Dus daarmee is de conclusie dat het niet een bijzonder Harlings probleem is. September verleden bracht politieke partij Frisse Wind on het licht dat bij particuliere hinnehouders in Haas en omliggende dorpen als Mullum, Wienaam en Kimswert een te hoge concentratie dioxine in de aaien ziet. Uit vervolgonderzoek in opdracht van de gemeente Haas blijkt nou dat in 4 van de 6 onderzochte gevallen de dioxines in die te hoog binnen. Ze mogen wel gegeten worden en het geldt in het algemeen, zowel onder als boven die norm, dat het verstandig is om niet veel van die eieren te eten. Het lijkt erop dat de dioxine in de Haaser aaien uit de groen komt dat de hinnen op rennen en fretten. Maar critici in de havenstad wijzen likwijls naar een verband met de afvalstoffencentrale van Omren in de industriehaven. De kritische volgers gaan nooit hoe de uitkomsten die van media presenteren binnen. Ik denk dat het 5 voor 12 is. Wat de bron ook is, dat laat ik in het midden. Maar er wordt hier 3 tot 5-voudig boven de maximaal toegestane norm aan dioxines gevonden. Nou, dioxines zijn de meest kankerverwekkende stofjes op aarde. En dan denk ik dat je er niet mee wegkomt door te zeggen van ja, we meten het 2 keer per jaar op een bepaalde manier. En we hebben geen aanleiding tot ongerustheid. Wij kunnen op grond van dit onderzoek geen verband leggen tussen gevonden dioxine- en PCB-waarden en het functioneren van de rek of de afvaloven. Dus ik denk dat er voor die onrust wat dat betreft op dit moment geen reden is. Want als het zo is als waar het nu op lijkt, dan zou het zo kunnen zijn dat het nuttig is om landelijk een discussie te voeren over de normen, of die wel scherp genoeg zijn gesteld. Instanties zullen nou oelissen met de 6 onderzochte hobbyboeren hoe te treffen maatregels. Voor een paar mannen wil de gemeente Haas op een nij onderzoek dwaan letten, als het dioxinegehalte in de aaien dan ook verhoren is.